Alle hens aan dek voor de politie deze jaarwisseling, nu het waarschijnlijk de laatste keer is dat er vuurwerk afgestoken mag worden. Dat betekent dat het waarschijnlijk zal zijn dat de intensiteit van het afgestoken vuurwerk toe zal nemen, maar ook de duur daarvan, wat uiteindelijk tot extra risico's leidt. En verder in deze uitzending. Museumtrein klapt op tractor. En wil je wel de beste oliebollenbakker zijn? Goedenavond. De politie is al maanden bezig met de voorbereidingen voor de jaarwisseling. Vermoedelijk de laatste waarbij geknald mag worden. Deze drukste dag van het jaar voor de politie wordt daarom waarschijnlijk nog drukker. En wie het ook enorm druk hebben, verkopers van vuurwerk. De voorverkoop was eigenlijk, ik denk een 20% nog beter dan vorig jaar. En vorig jaar al heel druk. Dus ja, we zijn dik tevreden. Yes. De besteding per klant ligt beduidend hoger. Dus ik denk wel dat er wat extra doosjes besteld worden, omdat het de laatste keer is. Hey, dankjewel. Dankjewel, fijne jaar. Vanwege de drukte wordt het vuurwerk in bloktijden verkocht. Het is meer een logistieke puzzel. Dus ik zorg dat de producten die besteld zijn per uur kunnen ze opgehaald worden. En er komen constant leveringen tussendoor. En dan zorg ik dat de producten er zijn. Verhulst vermoedt dat er na de komende jaarwisseling gewoon wordt doorgeknald. Ik verwacht wel dat het uitdooft dat als hier een vuurwerkverbod komt. Dat het binnen 10 jaar wel steeds minder wordt. Maar de eerste jaren gaat het echt wel feest worden. Want ze gaan toch zoeken en ze gaan illegaal kopen. En als ze in Tsjechië kun je het zo aan de markt kopen. In België kun je het een heel jaar kopen. Bar Nassau staat al een heel jaar een rij. Duitsland kunnen ze dan natuurlijk nog naartoe. Dus ik verwacht, nee, dat gaat niet zomaar. Mensen laten dat niet zomaar afpakken. Dat hoor ik wel. Ja. Maar ik begrijp het wel. Ja, je ziet dat de politie bestookt wordt, de brandweer, de ambulancepersoneel. Dus ik begrijp het wel. Ik vind het wel jammer. Ja. Gaat u zelf nog vuurwerk afsteken? Ja, zeker, tuurlijk. Ja. Laatste keer, hè? Nou, ik doe meestal van die grote boxen of drie meestal. Misschien had er van 5, 6 worden, dat weet ik nog niet. Ja. Maar ik ga zeker wat afsteken, ja. Bij de politie is de jaarwisseling altijd al de drukste periode van het jaar. Maar door de extra verkoop wordt deze laatste keer knallen voor hen nog even extra druk. Dat betekent dat het waarschijnlijk zal zijn dat de intensiteit van het afgestoken vuurwerk toe zal nemen, maar ook de duur daarvan, wat uiteindelijk tot extra risico's leidt. Wat betekent dat voor de politie? Nou, dat betekent voor de politie dat we voorzichtig moeten zijn, uiteraard nog meer dan anders uiteindelijk, omdat het gevaar in een klein hoekje zit daarbij. En dat betekent ook dat we waarschijnlijk opgeroepen worden voor meer incidenten dan dat we de afgelopen jaren hebben gezien. Maakt u zich dan ook zorgen om de politiemensen in Zeeland tijdens die dienst? Ja, die zorgen zitten erin dat er kennelijk een aantal individuen in Zeeland rondlopen die het nodig vinden om hulpverleners en politiemensen te bestoken met zwaar vuurwerk. En dat is voor mij onacceptabel. En volgens mij gaan we zo ook in Zeeland niet met elkaar om. En mijn wens zou zijn dat we rekening houden met elkaar, respect hebben voor alle hulpverleners, inclusief politiemensen. En hen ook gewoon hun werk laten doen zonder dat zij belaagd worden. Trapman is dan ook blij met het aankomende vuurwerkverbod. Ja, ik ben daar als persoon, maar wij zijn daar ook als politie erg blij mee. Omdat we gewoon zien dat voornamelijk door ook het legale vuurwerk er gewoon veel slachtoffers vallen onder voornamelijk omstanders. En dat hopen we de komende jaren dan te zien verminderen doordat het verbod er is. Daarbij niet de illusie hebbend dat het gelijk volgend jaar voorbij zal zijn. Iedereen kwam met de schrik vrij gisteren eind van de middag toen een dieseltrein van de stichting Stoomtrein Goes-Borselen botste met een tractor. Dat gebeurde op een spoorwegovergang in Kwarendamme. De trein staat nu beschadigd en wel in de remise in Goes. Door de botsing ontspoorde de trein deels en raakte daarbij beschadigd. Ook de tractor liep flinke schade op. In de trein zaten zo'n 25 passagiers. Ze zijn met bussen teruggebracht naar het station in Goes. Gelukkig raakte er niemand gewond. Nee, we zijn inderdaad heel blij dat er geen gewonden zijn gevallen. Dat was gisteren ook de eerste vraag toen de melding binnenkwam. Zijn er gewonden? Nee, gelukkig. Dan ga je praktisch regelen. Hoe groot de schade is, dat kunnen we inderdaad nog niet beoordelen. Je ziet optisch wat schade hier zo. De treeplank, de carrosserie heeft lakschade. Maar wat er onder de trein kapot is en ontwricht en uit zijn uitleiding, dat moeten we allemaal nog beoordelen. Het gaat om een replica van een oude dieseltrein die door vrijwilligers zelf is gebouwd. Pijnlijk voor hen dat juist deze trein nu beschadigd is.
Ja, dat is zeker pijnlijk om te zien. Ja, dat is natuurlijk toch flinke schade aan zo'n trein die nota bene nog hier in de eigen werkplaats is gebouwd ook. Dat doet nog een beetje extra zeer. Dus dat is inderdaad heel vervelend om te zien, ja. Komt het weer goed met deze trein? Natuurlijk komt het altijd weer goed. Wij kunnen hier complete treinen restaureren en nieuw bouwen. Dus deze reparatie gaat ook zeker lukken. Maar ja, dat zijn toch dingen waar je natuurlijk niet op zit te wachten. Een geluk bij het ongeluk is dat het vandaag de laatste dag is van het seizoen. Het nieuwe seizoen start met Pasen. Hopelijk is de trein dan weer gerepareerd. En ja, dat moet normaal gesproken, tenzij er hele rare dingen uitkomen. Maar ik verwacht dat hij met Pasen gewoon weer zal rijden. De nieuwe directeur van Historisch Museum de Bevelanden in Goes heeft grootse plannen om het museum te vernieuwen. Want het draait verlies. De bezoekersaantallen zijn laag. Er moet meer te beleven zijn, vindt de nieuwe directeur. De pas aangetreden directeur is trots op de collectie met topstukken als de Goese schutterstukken. Je mag stiekem wel zeggen de Nachtwacht van Zeeland en dan maal 4. Maar met de mooie collectie kun je meer, vindt hij. Als je binnenkomt is het heel imposant en dat maakt het eigenlijk dat je denkt wow, maar dan houdt het op. Hij wil een frisse wind door het museum laten waaien. Het moet een plek worden waar meer verhalen worden verteld. Dat laten we nu nog niet zien, maar wie is nou die meneer en wat is nou het verhaal achter die meneer? En ze hebben daar ook van die hele mooie glazen eigenlijk in hun handen. Zijn dat van die vriendschapsglazen? Nou, zo zijn er eigenlijk heel veel vraagtekens bij mijzelf al. Door dat eigenlijk veel meer te gaan vertellen, wordt het veel interessanter. Het komende jaar moeten er nieuwe concepten worden uitgedacht voor het museum dat de geschiedenis vertelt van Noord- en Zuid-Beveland. We zijn hier eigenlijk in een zaal waar oude voorwerpen zijn gevonden als bodemschatten, zelfs nog oude Romeinse stenen. Dus dit vertelt eigenlijk een heel ander stuk van de geschiedenis van de Bevelanden. Ja, wilt u dat het zo blijft? Nee. Dit vergt best wel weer voor een frisse kijk. Frisser, nieuwer, moderner. Het hele museum krijgt een upgrade. En hier staat eigenlijk onze mooiste collectie van het museum. Alleen het zit een beetje verstopt. En wat je ziet is dat het eigenlijk heel erg veel op elkaar staat. Het is heel mooi neergezet, alleen het komt niet tot leven. Dus misschien kunnen we ook laten zien hoe het in zijn werk gaat. Hoe moet je aankleden? Hoe worden die kappen gemaakt? En hoe leuk zou het zijn voor kleine meisjes om toch weer even te verkleden als salesmeisje. Zoiets zou ook nog kunnen. Het museum wil met de nieuwe aanpak een plek zijn waar wat te beleven valt en waar je verhalen kunt delen. Dat we een hele fijne plek zijn, een doeplek, dat iedereen denkt, oh, ik kom even gezellig weer eens kijken. Wat is er nu weer? En dat je ook jouw verhaal eigenlijk kan achterlaten. Dus we willen veel meer een co-creatie met de mensen, de bewoners, de Bevelanders eigenlijk samen met het museum neer gaan zetten. Ambitie volop. Het vernieuwde museum wil straks 4 keer zoveel bezoekers trekken. Waar gaat u morgen uw oliebollen halen? Als dat bij de bakkerij van Gijs en Mien in Goes is, dan zit u goed. Volgens oliebollentestonline.nl. Voor de 3e keer zijn de oliebollen daar uitgeroepen tot beste van Zeeland. Maar gek genoeg zijn ze daar zelf niet zo heel blij mee. De oliebollen van Gijs en Mien zijn momenteel ongekend populair. Onze kinderen wonen in het buitenland en die komen bijna speciaal voor de oliebollen terug naar Nederland. Kerst en oud en nieuw in Nederland en dan halen we oliebollen bij Gijs en Mien. En hier staat de man achter de befaamde oliebol. De oliebol die dit jaar tot beste van de provincie is uitgeroepen. Een droom voor iedere ondernemer zou je denken. Maar wat blijkt? Ja, tuurlijk is dat een hele eer, dat is trots. Maar dat is ook een last. De druk die bij zo'n prestigieuze titel als deze komt kijken, wordt hem af en toe te veel. Denk aan slapeloze nachten. Dat heb ik wel heel veel gehad, maar bij mijn vrouw zorgt dat zeker voor slapeloze nachten. Je raakt er misschien een beetje aan gewend, laat ik het zo maar noemen. Maar het kan natuurlijk altijd slechter, want er zijn kraampjes die er minder goed vanaf zijn gekomen. Volgens Oliebollentest Online worden de slechtste oliebollen van Zeeland hier achter mij gebakken in Oost-Soeburg. Te vet en te zuur. Een 3. Maar zij hadden geen zin om een reactie op camera te geven.
terug naar Gijs. Die hoopt dat er na morgen een last van zijn schouders valt. Uiteindelijk verwacht de klant heel veel van je, terwijl smaak is niet te winnen van een klant. Dus wat hem betreft nemen we de uitslag van de test niet al te serieus. Het was best een redelijke dag vandaag. Zonnige periode, een paar wolkenvelden. Er viel een enkele bui en het werd 6 graden. Morgen, Oudjaarsdag, valt er in de ochtend en middag wat regen. Morgenavond en 's nachts is het vrijwel overal droog. En dan Nieuwjaarsdag, dan is het regenachtig met kans op enkele flinke regen- of hagelbuien. Nog één ding. Het Zeeuwse woord van het jaar is bekend. Met grote meerderheid is gekozen voor het woord boemerangzeeuw. Daar ging het veel over afgelopen jaar. Dat het zo belangrijk is voor de provincie dat jongeren na hun studie terugkeren naar Zeeland. Boemerangzeeuwen dus. En met dat woord van het jaar zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.